Kijk, leuk net omhoog. Wat zeg ik altijd? Hé, het is ik. Wow, ze weet het. High five. Vandaag dat is mijn Slijm. Blubberig. fancy glitterslijm. En wat is het leuke eraan? Je kunt er zelf accessoires mee maken dat je kunt aandoen. Dus ik heb hier 2 pakketjes die wij alle 2 gaan uittesten. Roze. Ik vraag al leuke slijm. Wat zit er allemaal in een doos? Een boekje. Wat is dat? Een dubbele kin! Ah! Plastic bags can be dangerous. Is het vrouwke of vrouwke? Vrouwke. Vrouwke, niet vrouwke. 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 Ja. Ik denk dat dat poeier is of zo. Hier staat erop happy. En hier staat erop have fun. Serbeeld. Een potje slijm met een deksel. Mini vloeistof. Waar het erop staat zo peachy. Ik weet niet wat dat is, maar het boekje zal mij dat wel vertellen. Dat boekje heeft af je mond. Snap je, een baarmoeder bevat maar een bepaalde hoeveelheid slimheid. En omdat ik zoveel jaar ouder ben dan hun en omdat mama haar baarmoeder dacht dat ik het enige kind ging zijn, heb ik al de slimheid gekregen. En bleef er niets meer over voor die 2. Hier heb je dan nog dance mix. Dat zijn zo, ja, bolletjes. Ik zou ze niet opeten. En dan nog Rainbow Party. These are glitters. Dan hebben we hier een cute konijntje. Dat we kunnen gebruiken als accessoire voor de slijm in te steken. En we hebben ook dit strikken armbandje. Confetti pakket. 1. Begin met fluweel slijm. We zouden best een onderlegger pakken, zeker? Nog eten. Nog soepen. Nog varkentjes. Waar heb je een onderlegger? Oh, ik ben nou. Dat is een lekker. Wow. Is dat slijm? Nee, dat is een perzik. Wie heeft er eigenlijk gezegd dat je mag meedoen met de video? Niemand. Ah. Het is wel zo'n kaas als je daaraan voelt, hè? Cool. Wow, je moet verder doen. Ja, oké. Mensen die kenners zijn van slijm, haat mij alsjeblieft niet als ik het verkeerd doe. Oké. Ik ga gewoon 2 mixen maken. Er staan hier wel receptjes op, maar ik ga have fun mixen met Rainbow Party. Rainbow. En ik ga happy mixen met dance mix. Mensen die stress hebben, koop slijm. Echt waar, koop dat. Dat is echt leuk. Oei. En dus in dat ene ga ik have fun doen. Een beetje. Of een beetje meer. Het is op haar kleuren. Wow, hey, ik ga dat als highlight gebruiken. Kijk hoe zot, dat blinkt massa zwart. Maar jongetje, maar zie niks. Voilà, en nu hebben we roze bolletjes slijm. En nu ga ik er een beetje glitters in doen. Het is niet zo mooi gekneden, maar ja, het is wel graaf. Roze glitterslijm. Pak dan uw dingetje. Dan duw je je slijm daarin. En dan kun je dat eruit halen en dan kun je ermee spelen. En dan doe je het dus dicht. En ik heb dat gemaakt. Voilà, en zo ziet het eruit. Super fancy. Oké, dat konijntje gaan we nu laten voor wat dat is. Ik ga de tweede doos openen. Noah, wil je ook slijm doen? Dat is eigenlijk geen doorzichtig slijm. In deze doos zit er wel doorzichtig slijm. Oké, hier hebben we dus ook opnieuw een boekje. Hier hebben we een ketting. Ik ben nog niemand verliefd. Hé, Noah zei toch niet. Ga je het maken voor Lona? Nee, Ga je het maken voor jezelf? nee. Deze doos bevat doorzichtig slijm. Eeuw. Eeuw. Cool. Oh my god! Oké, doei. Cool. Lebberen. Ga een joke doen. Heb je echt als je gedaan? Nee. Hier heb je dus ook een geurstof in. Rose Mist. Oké, we gaan dat hier op doen. Magic Hour Mint Sky. We gaan Magic Hour uittesten. Wow, dit is wel Mooi, hè? Oké, ik ga jullie gewoon even de struggle vertellen van fulltime werken en YouTube doen, hè? Ik ga je zeggen, je komt thuis, het is al donker. Je hebt overdag geen tijd voor video's te maken, omdat je elke dag van de week gewoon moet werken. En op je vrije dagen, sorry, wil je ook nog leven. Dus als je thuis komt, moet je dat nog rap doen bij zonsondergang. Dus sorry als de kwaliteit ineens slechter wordt. Maar aanschouw dit prachtige slijm. Woehoehoe. Ja, maar uw kwaliteit is al heel de video slecht. Hier heb je echt mooie glitters. Mermaid wishes. En dat is zo lekker gewoon... Speech. Nee, geen speed, maat.
Mermaid Wishes. Unicorn Fuzz. Ze hebben wel vrij catchy naam. Dat zijn like zo lange buizekjes, streepjes. Sorry als er slijm aan mijn hang hangt. En dan Cosmic Dust. Zo sterkjes. Alle drie een beetje. Ja. Oh, die sterkjes zijn echt cute. En dan hier een beetje Unicorn Fuzz. Een klein beetje van dat. Ik ga nu al zeggen, dat tweede doosje is mijn favoriet. Welke zou je aanraden? Die tweede doos. Dan kneed je dat allemaal een beetje. Zo ziet het slijm er dus uit. Dat is echt wel gaaf. Oké. En alweer perfect ingeschat hoeveel dat er daarin moet. Waarom een hartje? Ah, maar ik heb dat niet gekozen, hè, maat? Ah, ja. Toen mij denk aan de ketting van Titanic. Ben ik mooi ermee? Ja, hé. En het andere dat hierbij zat was een regenboogbedeltje. Oké, mensen. Ik ga gewoon nu al mijn einddinges geven. Het is super leuk en grappig. Ik vind het echt tof. Zeker dat tweede. Maar als je het doet, moet je geduld hebben. Een mama die niet kuisziek is. Want men hier wel een boeltje gemaakt op tafel. Je kunt er wel toffe dingen mee doen. Willen jullie dat ik nog meer dingen uittesten? Dat zal wel gebeuren. Er is nog een pakketje onderweg dat ik moet uittesten. Laat het dan ook zeker weten in de comments. En dat was zo aan mijn suikerstel lag, dus ik ben super raar aan het doen. Ik heb niet echt besef van wat ik nu aan het doen ben. Het product dat ik hier uitgetest heb heet Glam Go. Deze is mijn favoriet. Dat vind ik de leukste. Als jullie dat dus willen, zet mijn Instagram. Dus moet je naar haar Instagram gaan. Ik zal alle linkjes hieronder zetten. Ze hebben ook een Facebook en een YouTube pagina. Dus zet mijn website. Op de website heb je nogal leuke ideetjes dat je kunt doen. Dus ja, de linkjes staan hieronder. Vond je het een leuke video? Geef dan een duimpje. Doet omdat mijn broer gewoon zo goed kan dansen. Ik kan niet dansen. Like zeker een video als je het leuk vond. Heb je het al? Laat het weten. Ga je het kopen? Laat het weten. Laat jullie mening ook weten. Voor mij is het goedgekeurd. De tweede doos. Ik zou het doorzichtig slijm aanraden. Ik vind dat persoonlijk leuker. En ja, dat was het dan. Merci voor het kijken. Totdat ik er weer zie. Met of zonder uw tafel vol slijm. Doei!